Onder tafel hebben we Wieger Elgersma van de Jubileumcommissie en Teka Zielstra, secretaris van het Chanticoor Aanlagenwal. Ben je met beide zangers? Wij zijn beide zangers, ja. Ja, nee, dat moet. Ja, ik heb het nog staan. Ja, Volgens mij er niet eens bij. maar dan gaat misschien wel eens in mijn pensioen of wij de stem bereikt of de heilige toon of de lege toon kan er meer heller worden. Maar Nee, die lege toon is geen probleem. Nee, dat is een probleem. Het Jerk. Jerk. Van de week er stond een recensie in de kranten van Engelbert Humperdinck. Ja, dat kan ik doen. En dat hij 1 ster kreeg, omdat de stem... En toen stond ik even bij zo'n man als Tom Jones, maar die kan dat nogal je redden. Ja. En we hebben een keer, ik weet net dat wie het koor van Burgum, die hier toen Marco Bakker. En toen weet ik dat Inja zei, die krijgt die stem hard en op een gegeven moment wordt die... Maar dat hier in de tafel net Engelbert Humperdinck, die in 89, of is 89. Ja, dat is 4 benen al lang net, man. Daarom, ik bedoel, wij gaan nog minstens 10 die het trouwt. Dus, zeker. Maar die stem die wordt heel die beter, joh. Ja, ik get het. Ja, zeker. Ja. Nou, mooi. Nou, genoeg over de stem. Uw stem ben wat minder. Ja, die ben wat verkoren. Maar ja. Luc, die zit hier ook al haast 40 jaar, dacht ik. Net, nou, dat je even net al Luc, het je toch Ruus. Ja, precies. Oké. Nou, praten we daar ook een keer over. 24-jarig jubileum. En er komt een chantirette op zaterdag 4 oktober. Nou, een chantirette. Het klinkt als operette. Ik ben heel benieuwd. ja, nou, het klopt inderdaad. Het is een mix van chanty en operette. Dus ik bedoel, er werd chanty-versjes worden de song. En er werd ook spelen, tekst, zeg maar. Een stuk toneel, een soort klucht. Dus het is... musical. Ja, de verbindende teksten. En daartussen toch dan opereert het chantykoor. Nou, vorige keer bij het strand met het schip. Of tenminste op de Ocean Liner. Die kapitein die hier een verhouding met een verstekeling. Nou ja, goed. Dat is nog net ten einde rond. Maar het schip is inmiddels op de klippen rond. En land op een eiland. Nou ja, we zijn ervan. Het liep het Hudde-Griepel. Hele leuke mensen. En nou goed. En dat verhaal krijgt nou een vervolg. Okay. De kok die skeert een meeuw uit de loft tijdens de vorige voorstelling. Nou, die is nog wat rustiger geworden. En die is een kroeg start met Rita, een van de verstekelingen. Een bruine kroeg. En hoe kent ik hoors? In hetzelfde kroegje repeteert elke, tenminste 1 keer in de week, het Chanticoor aan Lagerwal. Dus. En zij is de setting act. Ja. Dus, Wie betinkt zoks? nou, Nou, hij is een beetje bescheiden, maar Wieger is even zelf wel de grote motor achter dit hele gebeuren. En die heeft, als ik ken, zo'n Antonia Navis in Drachten. Die een soort toneelervaring heeft. En die heeft de raamtekst geschreven. En nou, tegenwoordig maar Wieger heeft hij dat al nog wat de puntjes op i zetten. Aha. Maar, Dus het is dus je bent een multitalent. nou. Dat zul je zelf net zo gauw zeggen, maar deze man die heeft echt het totale overzicht. Ja, maar je had het jeder die, hè? Dus zo'n Chantirette. Ja. Wanneer weer dat? Dat weer, nou, het waren heel hier, dat weer een uitgesteld jubileum, dat troch corona. Ja. Dat weer 20-jarig jubileum, dat weer in maart 22. En nou goed, toen zijn we oké, nou, het koor nog wat wol, dan hebben we nou het 24-jarig jubileum vieren. Ja. En dan een vervolg op dat verhaal. Ja, dus ongeveer weer weg, zoiets. Dat hopen we, maar... Ja. Hoeveel mensen jongen nog bij hem? 24 tegen. Ja, het ben nog 24, ja. En heb je hem nog eigen muzikanten? Of hoe moet ik dat zien? Jazeker, we hebben echt een bijzonder combo, zeg ik maar zeggen. Met Roelie Boekema en Koos van Kampen. En Jaap Wagenaar. En dat zijn echt fantastische muzikanten. En dat voegt ik nou echt wat extra staat de laatste jaren. Ja? Dat is echt geweldig. Die hebben accordeons, daar zit alle geluiden in. He, dat is misschien een beetje kids, maar dat is prachtig. We hebben bijvoorbeeld kijk nemen wat Burger Maat. En dat is van de tekst is maken op het lied Mull of Kintyre van Paul McCartney. En dan is gewoon de doedelzakmuziek. Nou, en Koos van Kampen, dan hebben we een Caribisch liedje en dan is gewoon de steelband. Zo. Ja, dat is wel schitterend, die mensen. En is je repertoire door de jaren ik verloren? Ik bedoel, ja, Shanti en Shanti. We hebben al eens een professor gehad die promoveert op het Shanti-koor. Of daar doen we onderzoek naar.
Maar verhoort dat ik het repertoire? Het repertoire is wel wat aanpast, zeg maar goed, ik wil, ja, de hype van 24 jaar verlien, die is er natuurlijk wat oud. Dus wij hebben wat dat betreft de versjes echt wat ompast. En in de zin van onpast? Nou, zeg maar, aan het publiek, want ik wil de Shanti festivals die er toen waren, die ben er nog wat minder. Dus we opereren ook vaak in verzorgingstehuizen. En dan passen we ons repertoire aan het publiek. Wat natuurlijk ook een heel dankbaar publiek is dan natuurlijk. Want die willen dan weer meezogen in hun verleden. Ja, daar hebben we dan bijvoorbeeld, in Sokken op de reden zal altijd een grien maken van Frieske liedjes. En dat je er gewoon niet bij. Ja. Maar we hadden wel discussie hoor, hè, want we zeiden eerst van nou, het moet maar wetten te maken hebben. Ja, toen zei je, dan kunnen we zeker ik het smurvellied van kunnen jullie door een waterkraan. Nou ja, dat is zo'n discussie. Nou, is dit trouwens met de smurfen, maar daar hebben we het net over. Maar ik wil eigenlijk nog graag een Friestalige versie, hè, die er net. Dus Nou, wij voelen ons niet geroepen. ja, het is wel het meest verkochte liedje, hè. Maar hoe die hype, hè? Want het Ja. is 24, ik herinner me wat meer oeral van die clubs. Ja. En dat je hem dan bestaan. Maar wij leiden dat het om, dat je hem dan wel bestaan. Want dan ben ik een verschillende clubs die over de kop gaan binnen. Die bestaan er net meer. Ja. Had het ik te meisje mij dat het night het jongen ik gewoon gezellig is. Dat sowieso. Ja, Dat heeft sowieso natuurlijk. Ik bedoel, bij ons binnen de leeftijd, die neemt ik zien, die eist ik zien tol bij wijze van spreken. Ja. Maar goed, dus wat dat betreft, de derde helft, die wordt al wat minder bezocht als 20 hier verlien bij wijze van spreken. Ja. En dirigent, waar is je hem dirigent? Gebien Beraam, die zit er al 24 hier voor. Ja, Dus, ja. Want hij man is een van de oprichters, toch? Ja. Ja, die is klopt. onlangs overleden. Die is onlangs overleden, ja. Dat is wel een verlies van zo'n club. Ja, zeker. Ja. Dat is het ook, ja. Ja. Dan ben ik nog, ik dacht, samen met Ian, ben ik toch een van de oorspronkelijke leden, laten ik het zo maar zeggen. Ja. En kun je hem nog wel aanwas krijgen? Want we hebben natuurlijk een soort Zo. aan tafel. Nou ja, toneel, wat of Luc nog wat zei, er zijn af en toe wat meesken, of tenminste koren die opheven worden. Ja. Maar goed, er zijn toch nog zangers die zich geroepen voelen. En die sluiten zich dan aan bij aan Lagere Wal. Omdat het wel een heel gezellige club is. Hoor. Maar het is net zo dat hij alleen nog maar voor de club komen. Nee. We hebben nou de eisen hebben wat verruimd, laat ik het zo maar zeggen. Vroeger wie het inderdaad Hudde Griep of naast de omgeving. Die kerk ging ik nog en liet ze eerst. Maar daarna, en goed, dan hebben we, daar ben ik gewoon zo'n dokken bij. Dus. En hebben ze een keer in die 24 hier, dan zeggen ze, nou, je speelt het van je mouw, hè, in een klucht. Maar dan dacht van, dit hebben we beleefd. En nou, dit hier was zo'n ervaring. Nou, goed. ik kan wel in je verhaal vertellen. Dat toen leefde Piet inderdaad nog. En Piet wie dan de boekenier. En die hier natuurlijk een hoop kunde in het bedrijfsleven enzovoort. En bij een makelaardij, Schoonhoven, die hier dus een feest organiseert voor bedrijfsmakelaars in Tjada. Nou, en die man die kon me koor, of die kende me koor. En die zei van, nou, Kees toch net even tussen, die hier een chic diner, 8 gangen. Kees toch net even tussen de tweede en de derde gang, draaien vestjes, jongen. Nou goed, bij daarheen hebben we gezegd, ja, wat moeten we daar nou? Al die man en die vrouw, de vrouwen in het lang en die man in chic, dus avondkleding. En wij daartussenin als chanticoor. Nou goed, dat ging los natuurlijk. Tussen de tweede en derde gang. Maar goed, die man die kwam al even van tafel houden. Die kon bij ons in de boeken loeren om te zien wat wij zongen. En nou maar een versje. Intussen die in de obers, zeg maar, in de gongkleer. Met de derde gang. En die kregen de gelegenheid net. Nou, uiteindelijk, wij waren oud. Dus toen kon die obers en gong in. En toen hebben we uiteindelijk in het Grand Café van Tjarda... hebben we natuurlijk nog verder zo. En zo af en toe kwamen er even wat gasten van die makelaardijen. Die kwamen dus even bij u even zien van... dat is wel echt feest, hè. Dus, Dat weer een noffelijke jongen in de gaten. ik thuis zijn van, nou, zie je een hoer, ben ik wat thuis. Maar goed... dat weer wat letter. Dat weer wat letter, ja. Inderdaad. We moeten even staan nog even naar een stukje muziek van je. We hebben het opzocht. Onze technicus die had vanmorgen alle drukte, alle waarden om van al je dingen van orde te krijgen. Hast het phone, Dirk? Ja. Knik even van ja. Dan, wacht even. Of zet hem maar even zacht. Kondig het even aan hier van je. Wat jij we? Nou, dit is Burger me maar. Op muziek van Paul McCartney.
De tekst is maken door Marianne van den Akker. Dat weer de vrouw van Meindert van Akker. Helaas ben beide mensen overleden. Maar die heeft de tekst maken. Oké. Na de muziek vertellen we even nog wanneer dit hele circus te zien is. En nou, misschien praten we wel hoe 4 weer maar waar je dan weten we net, maar. Ik denk lukt nog steeds. Nou, Ja, lukt nog wel. ik denk het eigenlijk net. Teken Zultra en Wieger Elgersma, teken dank voor je komst. En Ja, je wens graag, hem ja. een soort succes met Graag variëringen, maar het zal wel goed komen. Ja. Veel Zeker. plezier. Er zijn nog kaarten te krijgen bij de Primera of bij de penningmeester.nl van Aanlagerwal. Ik ben al wel 154 verkocht. Dus, Oké, hoeveel kan erin? nou, mijn boetje 220, 230 mensen. Nou. Ben je stapelen. Ze moeten er wel bij wezen, want het jet het. Ja, op is op. Ja, ja. Vol is vol. Hè? Vol van. Mooi. Teken dank. Hoi, graag gedaan.